In het kader van het educatieprogramma Takkomst voor een uniek landschap gaan squallenband de natuur in. Hier gaat onder andere de Kliester en de Friese Woorden en landschapsbeheer die gaan met Ben de natuur in en samen met de Ben snoeiwerk verjochtje en ondertussen kunnen leren de Ben waarde krijgen voor de natuur. Waarom doen we dat eigenlijk en wat groeit er eigenlijk al hier in die benballen? Dus een hele ontdekkingsreis voor Ben. Zelf, gingen we vroeger rekkenmeester, die vond het ook belangrijk in de natuur. En dan gingen we in dat woorden halen paren terug. Nou, door vier is het nooit weg. Wat die man al heeft verteld en nu snelheden had, dat bleef hij eigenlijk altijd bij. En dat is wat we hier ook doen. Zwaar ervoor dat Ben kennis krijgen van de natuur. Waarom is het hier, zat het hier is. En waarom maken we dat zo goed op passen. En hoe doen we dat? Nou, dat willen we graag de Ben bijbrengen. En dat slaagt het op deze manier heel goed. Ik ga nou de Elzensingels zagen, omdat dan kan de tractor ook net last van de stokken krijgen. Ik vind het leuk om in de natuur te zijn. Ik vind het leuk om gewoon sportieve dingen te doen. Ik leren de band en protten. Nou, we moeten echt gewoon samenwerken, want anders komt het ook niet klaar. Want het is nogal zwaar. Hoe je moet knippen en hoe je moet zagen. Jong kunnen het snoeien, staan er nog andere dingen op het programma. We gaan ook knutselen en we gaan opdrachten doen. Nu nog in het speer maken. Knutselen. Ja, speer maken, dat vind ik altijd wel leuk om te knutselen en zulke dingen. Ik zit er een bepaald doel achter dit programma. Zie dus juist dat een hele periode een heel natuur voortrek is. En dat is net zo dat men beslist dat vernielen wordt wat dan ook. Maar gewoon terug dat wij zoveel produceren moeten. Gostek verzwaring dat het dan in z'n volle als er vol mogelijk hoeveelheden gebeurt. Ja, en dan gaat men dingen doen die achteraf blijken helemaal niet goed te worden van de natuur. En dat het heel eenzijdig wordt. Dus we willen graag verzwaringen dat die biodiversiteit, zoals we dat dan nemen, dus verschillende soorten planten en dieren, weer omkomen. Want het ene had het oren nodig. Het moet in balans wezen. En die balans is wel eens een beetje voortrekken.